Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Janne, Joe en ik maaien het afwasje van Cornelia. Romke wil ik mij helpen, maar dat mij net. En dat is wel wat schande voor zelfs. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Afwasje. Tomke en Romke zitten in de keuken. In een giet de bel. Tomke, kies toch even sjerwater bij de Doris? Ik heb het zat rook. Tomke doet het doorriepen. En waar stiet er op het paadje? Janne Joe. Hoi, Tomke. Zullen we boatje? Ja, leuk. Wat zullen we doen? Ah, daar hebben we Janne Joe. Hoi, Cornelia. Ha, je kan mij mooi even helpen. Je kan wel even van mijn afwasje. Er staan safvolle smere kopjes en borden op het onrecht. Of wil je dat wel doen? Ja, leuk. Ik maai dus nooit afwasje. Us mem dat het altijd in de afwaskmachine. Ja, dat is handig. Maar wij hebben net zo'n machine. Jim binnenjoort, mijn afwasmachine. Goed? Ja, vinden we leuk, hè Janne Joe? Ja. En ik het dan? Maar ik afwasje. Ik in de smarige bootjes wel aanslikje. Hé, jakkes, pa. Dit had kindertje, Romke. Toon mij een oren keer wel weer eens helpen. Wat gemeen. Romke giet leuk in een hoekje lezen. Hij shot naar Tomke en Janne Joe. Eerst door ze warm water in een topke. Dan spuitte Tomke er wat afwasgoed uit een flesje in. Oeh, ik kniep wat te vol. Nou zit er een hele protte shampoo in het water. Inderdaad, ik wat, Janne Joe? Nee, hè. Dan wordt het nog skinner. Tomke en Janne Joe beginnen. Janne Joe doet de kopjes in het water en Tomke maakt het ze met de afwaskwast skin. Al gauw is de afwas geen dien. Klaar. Wat zullen we nou doen, Tomke? We kunnen wel een hele protte skom, meidje. Maar een rietje en dan heel vol blazen, sjom maar. Tomke krijgt een rietje. Hij doet het in het water en dan blaast er. Oh, wat de Jen. Zo'n protte skom krijgen we nou. Sjom maar. Een hele berg. Nou maar ik. Ik wil extra graag mijn bootje. Ik wil extra skom, meidje. Janne Joe shot even naar Romke. Die zit zo sneu te sjen. Tomke, zullen we Romke in het bad dwaan? Ja, dat is leuk. Was toch wel in bad, Romke? In het bad? Maar hier is geen bad. Nee, maar dan watchen we dat uw stopke het bad is en dan bestoot uw lietse poppen en dan is het in het bad, oké? Ja! Romke is zo blij dat er mij dwaan mij. Tomke en Janne Joe krijgen het hoentje bij kop en stut en hopla, des die het er al in het afwastopke. Auw! Wat in het water heet. Wat zit er een protte skom in het bad. Nou, maken we Romke wasje, Tomke. Dan we toch eerst al je skom op zien hier. Tomke en Janne Joe scheppen skom uit het water. Dat doggen ze op Romke zijn buik en op zijn poortjes. Ja, doe maar dik wat op zijn kopje, Janne Joe. Romke liek het wel een slagje en mijn taart. Nee, ik ben inderdaad. Ik ben een lietse poppen. Tata, tata, je bent er mijn wasje. Tata. In één bedenkt Janne Joe wat leuks.
we kunnen Romke wel helemaal onder het skom dwaan en dan zeggen we Sjen Cornelia dat Romke voort is. Ja, dat is een leuke grap. Was dat voor Romke? Ja hoor, maar dan moet je niks verklappen, hè? Nee, we zelfs net. En Thomas heel stilstaan, bloeien, goed? Oké. Tomke en Jannejoen doggen nog meer skom op Romke. De hele Romke is voort. Dan roept Tomke en Cornelia. Cornelia! Oh, Cornelia, kom eens! Romke is voort. Hast du Romke action? Romke voort? Maar hoe kan dat nou? En ze krijgt weer hier nog. Romke! Romke, waar bist du? Tomke en Jannejoen doggen krek had ze saberen goer. Oh, uw leven Romke in er net meer. Romke Cornelia ziet het alles al. Onder de tafel, achter de bank, achter de televisie. Waar kan Romke wezen? Zal ik de politiejongens naar bellen? Maar wat is dat? De skomberg begint te wiebelen. En ineens zaait de skomberg. Alle skom vlucht door de keuken. Tomke, Jannejoen en Cornelia zitten eronder. En Romke is weer bleed. Wat zeg ik nou? Ga je mijn hoen in het oude stopke? Wat dat jet zo net, ja? Romke is dus net een kopje of een bootje. Nou, kom Romke, ik zal je de gauw uittillen. Cornelia zet Romke op een groen en droeg het hem aan. Ik vaag het skom van Tomke en Jannejoen. En wat zei ze dan? Nou, zo'n afwasmachine is misschien doos net zo gek. Nee. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De vlaggen. De vlaggen hingen boeten, hij wappert door een touw. Het is de vlaggen van ons land, hij is rood, wit en blauw. Ja. Ik maak je een naai hok voor Romke. Marika en Mem had een galerietuin. Maar Pier vindt het wat keel onkleid al hier. Daarom bedenken ze heel wat moois. Oh! Oh! Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. De Fontein. Marika en Mem had een galerie, een winkel met schilderijen en lietse beelden. Maar bij die galerie is een beeldentuin. Daar staan grote beelden van hout, van steen en van brons. Maar nou had het zo het waait dat de tuin voluit met bladen en takken en orenrommel. Marika en Mem had de baan vregen om de tuin op te rennen. Want van de middag komt er een groep mensen te zien en dan moet alles er bij Kreers bijlezen. Pier en Marieke vinden dat wel mooi werk. Ze zijn al druk in het spier met een harken en een kroon om alles weer mooi op te roeien. Zo, hier nog een hoekje. Dan ben ik weer. Ja, dat hebben we vlug dien. Sis Marieke, wij kunnen die beelden nog wel wat versieren met bloemen of zo. Nee, dat wil dus met net leien. Ja, maar ik vind het wat saai zo. Al die kele beelden. Ja, dat is wel zo, maar ik denk dat de meesten het wel mooi vinden. Maar stom. Er is je verder soms neer te zien.
Eens wat er een grote fontein bij of zoks wat. Dat had ze in de stad, hè? Beelden mij een fontein. Dat is pas leuk om te zien. Ja, een fontein midden in de tuin. Oh, dat zou het wezen. Linnig. Wij hebben geen fontein. Maar wij kennen wel een meidje. Hoe is dat waar? Je hebt haar een tuinslang, no? Die kan wel spuitje. Ja, dat is net echt. Nou, als we nou eens een liets koortje graven, dan lissen wij die slang in en dan het gas er weer doorheen en dan sjost die slang net. Midden in de tuin steekt dan alleen nog het puntje van de spuiter boven de groen. Dat valt net op. En dan? Nou, als er dan een meisje binnen, draaien we de kraan even iepen en dan haast de fontein. Verrassing! Ja, hé, dat is leuk. En wie is er niet? Wat zullen ze met me op zien? Ga je me scheppen? Ja, wat twa. Al gauw binnen de bijen ontgraven. Ze hebben samen een smel gootje van het hok naar het midden van de tuin. De tuinslang past er mooi in. Maar het gas er weer oer is er even letter haast niet meer te zien van de graverij. Even beziekje. Ik doe de kraan iepen, ja? Wachtje. Je mem moet het nog net zien. Die is in een galerie. Die kunnen ze net zien, wij. Daar komt er. Let op. Wauw! Machtig! Een echte fontein. Het werkt perfect. Oh, ik hier die kraan al net inzien aan alle jippen. Hij kan nog heger. Dat togen we van de medieval. Koude rommel onderkant. Oké. Die middags stopt er een grote bus voor de galerie. Er komt een hele groep vrouwen uit. De dames maken een reisje en hebben een afspraak maken om de beeldentuin te bezien. Eerst krijgen ze een kopje thee en dan neemt Marieke haar mem de dames maar de tuin in. Pier en Marieke staan in het hok te wachten bij de kraan, want alle dames zowat midden in de tuin binnen. Het binnen deftige dames. Zus dat? Maar Jen, ze kennen haast net op die hege haakjes in de kaas rennen. Ze zakken er heel dit in wijn. Hier had de schoon al uitdien. Maar even kennen wij. Nou, draai maar even die kraan. Heel dan alle jippen. Oké, daar komt er. 1, 2, draaien. De fontein spuitert meters heeg, maar de verrassing pakt oors uit als Pier en Marieke hopen in. Het peer van de dames weer het dwaal terug weer. Marieke haar mem ek, die krijgt het wetter liek voor haar hinnen. Oren stowen in paniek alle kanten op, aljend en roepend om help. Marieke haar mem in een peertel geen but meer uitbrengen. Sprakeloos zocht ze om haar hinnen. Dan biert het ze lilk naar het hok. Oeps. Marieke had van schrik de kraan al gauw weer dichtdraaid. Ja, nou hebben we de hechte. Wat ga je nou weer uithellen? Binnen je net wies, maar je brengt alles en elke in dat het terwijl terug viert. Stelt je apenkoppen dat je hem er binnen. Sorry mama, wij wonen mooi. Ja. Dat kun je helemaal niet schelen wat je wonen. Je hebt mijn hele dag bedoeld. Hoe krijg je het voor elkaar? Oh, wat moet ik nou? Wat droeg je? Ja, ze is dol maar niet. Ik ga me nog van je nu weer fratsen. Sorry, maar we bedoelden het goed. Wij willen hem verrassen. Nou, dat is dan aardig slagen. Jim stiet ik nog een verrassing te wachten. Maar ik moet nog eerst naar die vrouw hier. Oh, hoe moet ik je nou met mijn oren? Ze binnen alle je dweil. Je wordt bedankt. Als Marieke jongens op bed luidt, komt haar mem nog even bij haar zitten. Zullen je nooit, maar dan ik nooit weer zulke rare kunsten uithellen? Belooft me dat? Ja, mem. Het spijt me. Maar hij heeft het goed bedoeld. Ja. Dat kan je wel wezen. En ik geloof dat ik wel. Maar vreeg je dat dan eerst even of dat kan? Dan krijg ik geen ongelokken. Ongelokken? Nou ja, zo neem ik dat dan maar. Een ongelok is slimmer vanzelfs. Het weer gelukkig mooi waar. En die vrouw die bij wel weer opdroegen. Maar ja, ik ben wel een bus vol klanten kwijt. Maar wat wie dat ijs voor dames, mem? Ze is het net, Leeuwen. Maar het wie het reisje van een zwemclub. Ja, nou,
Ja, hij mag eigenlijk wel om geniezen. Zwemclubdames die bang van wetterpinnen. Nou, ja, nou. Maar lekker sliepen, pop. Misschien wust nog wel eens een braaf famke. En mooi maar een fijn boatje met piano. Lekker sliepen. Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoi! Ja. De pannenkoek. De pannenkoek. Pannenkoek bakken, pannenkoek bakken. In de pannenkoekpannen. Iemand spek voor jullie. Iemand chef voor Anne. Ja. Pannenkoek, pannenkoek, pannenkoek bakken in een pannenkoekspannen. Pannenkoek, pannenkoek, pannenkoek bakken in een pannenkoekspannen. Iemand spek van Jurjen, van Jurjen, van Jurjen. Iemand spek van Jurjen en iemand chef van Anne. Pannenkoek bakken, pannenkoek bakken, pannenkoek bakken, lekker! Pannenkoek, pannenkoek, pannenkoek bakken in een pannenkoekspannen. Pannenkoek, pannenkoek, pannenkoek bakken in een pannenkoekspannen. Iemand spek van Jurjen, van Jurjen, van Jurjen. Iemand spek van Jurjen en iemand chef van Anne. Pannenkoek bakken, pannenkoek bakken, pannenkoek bakken, lekker! Pannenkoek bakken, pannenkoek bakken, pannenkoek bakken, lekker! Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Goedemorgen. Hoi. Auw. Nog.